Dit keer is het vol mooi waar op het Zuidersportpark in Snits. En dus begint de wedstrijd in de 59ste minuut met een 2 vastsprong van Vlissingen. Dat dan ik de doeltrap neem mij. En zij is deze wedstrijd dus los. Het is in richtingsverkeer richting de doelman van Vlissingen. Die het hier heel dreig gaat met een indraaiende corner van Martijn Rozenburg. Maar ONS Snits gaat echt op zoek naar minimaal die liekmaker. Ja, één keer gaat Ale de Boer hier van ONS Snits in de fout. En dus is het een aardige uitbraak van de ploeg uit Zeeland. Uiteindelijk de aardige actie naar binnen te draaien. Dan daar nog het gevaarlijke schot, maar die gaat oer. Maar ONS Snits is beter, volle beter. De kopbal is hier van Ale de Boer. En dan uiteindelijk krijgt nog een tikje van Chris de Wacht. Het is op het randje van Boetspul. Ale de Boer blesseert hem er bij. Van in de verhelling is goed te zien dat het eigenlijk een beetje het doelpunt is van Ale de Boer. Die hier goed Bob en Elsen in de nu steekt. En dan krijgt nog het fotje op het randje van Boetspul trouwens. Van ongeveer de Chris de Wacht. En dus 2-2 in de 80ste minuut van de wedstrijd. En ONS Snits gaat zelfs op ziek naar de 3-2. Ja, dit is het schot, maar er komt nog een kans. Het is correct van het eind van de wedstrijd, correct van de verlenging. Hier de kopbal van Chris de Wacht. Hij hier dus al de beslissende op zijn holle in dit geval. Maar de Snitsers die zetten maar ik in de verlenging. Bisse beter dan de haardkosser. ONS Snits zelfs een topklasser. En dit schot van Martijn Rozenburg. De aardige actie trouwens ik. Maar het schot gaat maar correct oer. Werd Martijn Rozenburg hier. En dan is er de kopbal van Chris de Wacht. En dat is dan volgende dadelijk de beslissing van deze wedstrijd. ONS Snits is volle beter dan de ploeg uit Zeeland. Het is wel wat zoer. Want ja, als je dan 2 keer 300 kilometer in de bus zit te matten en dan er ik nog uitverlenen, dan is dat vanzelfs wel zoer. Maar lekker is het wel van Chris de Wacht. Man of the match met 2 doelpunten. Dus zorgt hij ervoor dat ze trok in naar de volgende ronde, waarin FC Utrecht de tegenstander is. ONS Bozo is had het moeilijk in de topklasse qua financiën. En we doen er alles om toch op dat niveau te bloemen. En dan hebben we zulke wedstrijden wel nodig. Wat zie je toen €1 erbij? Ja, plus met een mooie cheststander, mijn entree en dergelijke. Ja. Minimaal dus, ja. Ja, dus dat hebben we gewoon echt, is voor ONS Bozo gewoon heel belangrijk. Zo Ajax weer toen uniek. En we beginnen ook gewoon voor een leuke wedstrijd met ons eigen spul. En hopelijk maakt het heel moeilijk.